De 2400 patiënten die bij dokter Bergervoet in Kolm in Skrunsteen worden oerpleegd naar Oostergo-huisartsen in Ljouwert. Van 1 oktober al kennen ze te plak in een nieuwe praktijk. Bel je mij de dokter is er haast net meer bij. Het contact verrint het meest via de chat. We gaan een nieuwe locatie zoeken. Die locatie zal niet in Kolm zijn, maar in de buurt van Kolm. Verder zal de werkwijze wel hetzelfde zijn zoals hier. Dus we gaan in principe werken met chat first. Maar we willen ook wel heel goed met de patiënten meekijken en meedenken hoe zij de chat kunnen gaan gebruiken. Er zullen gewoon artsen zitten, maar ook praktijkondersteuners voor ouderen, assistenten. En we zullen ook gewoon visites rijden. Het is een nieuw concept naar Zweeds voorbeeld. Zwaarhoendenimmer Jansen had al meerdere zulke praktijken in het land. Zwaarverzekerde de Friesland zocht in deze constructie in van de oplossing voor het huisdoktersprobleem. Het vraagt ook van ons als inwoners, van ons als Friezen, dat we ons wel een beetje moeten aanpassen. Want de logica van een huisarts heel dichtbij om de hoek, die wordt wat minder. En dat is voor mensen best wel wennen. Dat zou ik ook wennen vinden. Maar het is wel de weg waar we naartoe gaan. Ik denk dat het heel belangrijk is dat we allemaal een huisarts houden. En daar gaan we ook voor zorgen. Maar dat vraagt soms wel een iets andere werkwijze en een iets langere afstand. Patiënten blijven vrij om te kiezen voor een huisdokter, zeggen ze beide partijen. Maar dat het kniet is wel duidelijk. Net alleen in Kolm, maar op korte termijn ook in Amwoord. Daarom krijgt de nieuwe praktijk een regionale functie. Wij zijn denk ik een onderdeel van de oplossing. We zeggen niet dat wij de enige oplossing zijn. Ik denk ook dat er veel verschillende oplossingen naast elkaar kunnen bestaan en ook goed kunnen samenwerken. Maar we denken wel dat er wat nodig is naar de toekomst toe in andere vormen van organisatie van de huisartsenzorg. De komende jaren zocht de Friesland provinciaal nog wel treien als fjouwer zulke de nulpraktijken ontstaan om de huisartsenzorg en kwaliteit op peil te houden. Het is natuurlijk vooral aan de huisarts zelf. We gaan niet op de stoel van de huisarts zitten. De huisarts moet zorgen voor zijn eigen praktijk en zijn eigen patiënten. Is daar ook verantwoordelijk voor. Maar wij krijgen natuurlijk wel signalen als er vragen zijn vanuit onze verzekerden. En als we dat soort signalen krijgen, dan gaan we wel in gesprek. Maar dat is in dit geval helemaal niet aan de orde.